Nou, ik hoop dat je me beter waarheid is in mijn vakantie als Joert, want dit zit net echt op. Ik ben even wat wetter aan het verzamelen, want dat hebben Joert wel nodig voor de challenge. Yo, beste maasballen, ga je maar zin hoor? Oké, we gaan volle hamer en een lege hamer. De volle hamer zetten we in die hoeken van de klasse en de lege hamer in deze hoeken. En met deze goortjes, die in de lege hamer, vullen mijn wetter. En degene met de volste hamer, ja, die krijgt natuurlijk een hele vette prijs. Beste maasballen, ben je er klaar voor? Ja! Oké, Jim krijg je 12 minuten om die hamer te vullen. En ik zou zeggen, start de tijd! Yo! Kom eronder. Elke lot maar eronder, Ros, kom er net door. Ros, hé, werd het hier net omheen en werd hem al die naar beneden, jongens, kom op. Haken! Hartstikke best. Jongens, kom op. Beter. En stop de tijd! Yo! Dat je nou opmeten hoeveel wetter er in de hamer zit. Oké, jongens, dat je me. Jullie het net. Maar het is exact 4 centimeter! Oké, 12 viel. Wat leuk dat jullie meedoen met de challenge, want het is de Chill Check Challenge. Hier liggen de gootjes, pak een gootje en dan gaat de tijd nu in. Go! En water gaat nooit omhoog, hè jongens. Water gaat nooit omhoog. Nog 20 seconden. Tempo. 3, 2, 1 en stop de tijd. En als hier nou iets zit wat boven de 4 centimeter uitkomt, dan zijn jullie al beter dan de vorige school. Oké. 1, 2, 3. Jongens, serieus. 6 centimeter! Superleuk dat je meedoet met de challenge. De challenge is als volgt. We gaan daar een volle hamer maar wetten, we gaan daar een lege hamer maar wetten. We gaan hier gootjes. Je bakken al je samen in een gootje en het is echt om teamwork. Het gaat om teamwork, want we maken van die hamer naar die hamer. Dan gaat de tijd nou in. Come on! Go! Je moet meer wetten gedaan, want anders kom je nooit op die 5 centimeter. Kom op, we gaan nog 1 minuut en 20 seconden. Kom on! Jongens, ik zit heel weg. Nog 20 seconden! Net te snel. Recht houden die handel. Kom op, nog harder die handel, kom op. Voorzichtig, stop de tijd! Oké, dan is het nou tijd om te meten. Let op, daar gaan we. 1 centimeter, 12 centimeter, 8 centimeter, 9 centimeter, 10 centimeter! Ben je er klaar voor? Ja! Oké, weet je wat je hem te dwars zit? Ja! Oké, dat je de tijd. Nou in, alsjeblieft jongens, kom op, al je. Pak een roodje, kom on. Kom op. Oh! Meer wetten. Sneller, net te snel. Jongens, klok in, kom op. Klok in, kom op. Oh jongens, en teamwork. Oh jongens. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 en stop de tijd. Maar nou is het natuurlijk wel heel belangrijk wat je op de hand is. Want joh, deze hamer kan natuurlijk wel leeg wezen, maar we moeten er wel wist van wezen dat al het wetter wat in deze hamer zit, dat nou in die orenhamer zit. Want op een groen laat ik een heel soort wetter. Oké, daar gaan we. 1 centimeter, 2 centimeter, 3 centimeter, 4 centimeter, 5 centimeter, 6 centimeter, 7 centimeter, 8 centimeter, 9 centimeter, 10 centimeter, 11 centimeter. Een centimeter wetter zit erin, trekje en een hele centimeter. Nou, zet je hem zo krijgt, jongen. Ekke de Haan uit Jervin is de winnaar van deze Chill Check Challenge. Zet je hem schenken in de bing, nog wel even dwaande. Dank voor het zien en ontvolgen, hè. Hoi! Oh, we zijn er wel even bezig, jongens. Ja. Nou, vooral als het hier nog chill. Ja. Dit is echt net chill, dit, jij.
Jeetje.